Paramedie binnen bij een optreden in de Prinsentuin in Ljouwert. Elske en Femke de Wallen op gruwelijke wijze om het leven bracht. Uitviseren van Anneke Dauma, Griet Wiersma, Twarres. En nodig de Suskes de Wallen komt het totale aantal dieren Friese artiesten nou op 6. Er wordt op dit stuit manmachtig naar de dieren zocht. Ik liet de politie weten dat ze haar beste meesten op een zaak zetten hebben. Goitske van Goitsen, recherche. Ik kom jou waskouwen. Daar binnen aanwijzingen dat er een seriemoordenaar actief is die het verzoen had op Friese artiesten. Oh, ik weet oorzaak van Friese artiest die het op niet verzoen had. Goed, ik weet genoeg. Ik zal die kant uit. Ik is nog wel even. De hoerenkool steekt de vrouw in de bril. En wie het eruit wordt een beetje verstaan. We binnen hoerenkool. En we komen erom bij je mijn kleer voor. Frans, Anneke, Griet, Pieter, zus het verband. Ja, dat had die correct om mijn hazen zijn er dingen. Goeiedag, beste mensen. Mooi dat je hem er al hier even binnen. Welkom bij deze persconferentie. We horen dus... Godver... Wat zijn we? Dan gaat er op schermbeveiliging. Hè? We horen deze persconferentie omdat we een hele prutte vragen krijgen over onze film. De enige echte Friese blockbuster actiecomedy en zelfs de eerste Friestalige film in 20 jaar. Nou zal mijn collega en haardrolspeler Gewoon Bram even iets vertellen, want hij had echt grut nice. Goeiedag mensen. Ster TV zal ik bij de omroep te zien waren. Ster TV binnen de making-of films. Dus dan kan je zien hoe het achter de schermen er rond gaat. Ik ben er ook in te zien, als leek. Maar we zoeken nu even naar het fragment van Johannes Riepma. Waar kijk je het meest naar uit vandaag? Ik zit er meest nu dat ik in een dwarsstroom morgen heen ga. Ik denk dat dat wel het mooiste dingetje wordt, ja. Nog een keer slopen, ik kom zo meteen nog even. We zullen nog even... We bouwen het even op. We bouwen het even op. Nou, we moeten maar gewoon doen. We hebben toch hier keuzekans. Keuzekans. Jongens, we horen komen nu, 4. Oh je? En actie! Lees nog? Ja. Ja? En dan wil ik nou het woordje aan aan mijn collega Emiel. Ja, en dat is... willen er nog vragen? Ik breng je de film. Oké, ja, de film gaat dus over het ontstaan van de Hoenekop, de band. En dat gaat heel snel, het zien je hier vleend voorbij. Na dit zien hier ben ik als zanger van de Hoenekop behoorlijk een jonge miscariontjes erin gegaan. Behoorlijk arrogant, behoorlijk onder drugs en onhandelbaar. Ondertussen ga ik een zwerver, die doet bij mij thuis de putjes. Die helemaal te ruiten, die doet het stofzoeken en die let de hoen uit. Maar ondertussen blijkt, of gaan er al die Friese artiesten op vreemde manieren komen die om het leven. En er blijkt dus een seriemoordenaar actief te wijzen. Ik zelf begin hem een beetje te knippen van die moordenaar. Dus ik werk je de zwerver, Freddy, werk ik in als zanger van de Hoenekop om zelf boeten scot te blowen. Dus dan leer ik hem van alles, bijvoorbeeld kooksnuiven. Of tieten signeren.
hele kist bier is leegsoepen binnen 10 minuten. En ik betaalde hem daarvoor heel weinig en op die manier hoop ik dus smoorriek te worden. Uiteindelijk bleek dat iedereen volle beter mij de zwerver op zitten kan als mij niet. Ik rijd in een depressie. En ja, hoe kom ik daar dan weer uit? En komt het weer goed tussen mij en de band? Dan is er nog een rechercheuse, Bertrie Wieringa, aantrekkelijke vrouw die doet onderzoek naar de zaak. En ja, ik wil eigenlijk een beetje verhelen op haar en zie op mij, maar op een gegeven moment vertrouwt ze me niet meer. Dus ja, komt dat nog goed? Komen we together? Vinden we de leefde? Krijgen we de moordenaar te pakken? Wat gebeurt er met Freddy? Je zult het al hier aan. Hebben we hem echt al stierallures? Nou ja, de film is nog net uit, dus, maar dat zal hopelijk al je nog wel komen. In de film maak ik sowieso aardig sterrenlures al, dus daar heb ik geen kader jongen mijn skriontjes erin, zeg maar. Ja, gewoon Bram. Zit er echt bleed in? Nou, bij mij niet in ieder geval. Emiel? Nou ja, het is soms aardig sexy op het randje van zelfs. Alleen nog, we willen wel graag een filmmeidje van het hele gezin. We zoeken eerst echt een 18+ filmmeidje. Maar ja, daar hebben we te merken dan ook werkelijk wat liets ervan. Dus we gaan eigenlijk voor een 12+ klassificatie. En daarvoor mij er dus wat tepels in beeld wijzen, maar dan alleen nog die van mij. En bijvoorbeeld net die van Bertrie, want op een of andere manier mijn mannentepels doen, vrouwentepels net. Verder is het een beetje, ja, het niveau vlodder, maar dan zonder typen. Gewoon Bram. Hoe is het om in de film te spelen? Nou, wel mooi. Prachtig. De chef van Emiel, even met Bertrie, van goede tijden, slechte tijden. Hoe ga je die in de vredesaffaire krijgen? Ja, nou ja, dat hebben we even heel tactisch opgepakt. We konden Bertrie al een beetje, nog van voordat ze bij goede tijden acteren. Hartstikke leuk, vlot vrommers. En toen Janko en ik hier trouwen en met Jeroen ook al van, god, maar eigenlijk zin dat we Bertrie erin krijgen kunnen. Want dat is natuurlijk een griezelig mooi vrommers. En ze kunnen echt wel een beetje acteren. Hè? Ja, bij ons leert ze pas echt acteren zelfs, maar toen toch van, we nodig haar gewoon uit om een jongetje even wat te drinken in Ljouwert. En dan jitten waren helemaal vol met alcohol. En aan het einde van de jongen dan vreden we het en dan, die alcohol dat versoepelt meestal de onderhandelingen was. Dus ze had een tas zijn, dat hebben we een filmpje van maken voor het geval dat ze 40 zo. En hebben we haar heel erg het filmpje appt en ja, toen kon het met haar onderuit. Hast du een acteerlijst van de film? Nee, dat hoeft dan niet. Ik speel een leek, dus dat weer net zo moeilijk. Maak je hem alles voor de film zelf? Ja, zo'n beetje wel. Het mooie is, het script van een film, normaal schrijf je een script en dan maken ze een film en dan maken ze zeg maar de settings van de film maken ze naar het script. Maar wie doet het andersom? We halen je settings en daar schrijven we het script op. Dus we hebben personages, wat al je Friese artiesten binnen en locaties en daar passen we het script op aan. En voor de rest dat er wat komen met poppen of nepbommen of nou ja, neem het allemaal maar op. Dan we gaan loodschap op Hemrik en of we scarren dingen op bij boeren en het waren gewoon spul, kringelopwinkel, de action. Maar we dat zeggen, jawel hè? Ja, ze heet die jong. Ja, ze hebben bijvoorbeeld een politieauto nodig voor de film. Toen had ik even bellen met de politie van, we willen graag even een auto van je broeken. Maar dat wordt nogal dreig. Ja, toen hebben we er zelf maar in gemaakt. Ik hier toevallig een oud auto, hebben we weer al een paar stickers erop en krijg echt.
Ja, bekendheid, hè. Verder is het prodeo. Maar machtig mooi. En dat weet ik van mijzelf eigenlijk nog net. Kun je het nog even nog aankijken? Nou even net. Kijk, ik heb zo'n vraag van die Emiel van, wat is er allemaal met die hoorn? Ja, ik had verleden hier wie ik kon het schilderen met power tools. En op een gegeven moment moest ik even wat losdraaien. En toen knapte er dus een bandje in mijn hand. En dan was hier een stuk pees uithellen en een gat trok een bonkje boord en het peesje trok het bonkje vastmaken. En nou, maar ik zou omrennen tot aan 22 april. Maar dat komt goed, niks los. Ik ben steeds handiger met links. Van Bram, wat is het gekste dat ze mij maken als ze op de film zetten? Ja, zeg eens maar. Had ik als liklei. En van die Emiel? Ja, we beleven ook elke keer beleven we wel weer dingen. Er is altijd wel wat. Nou ja, een van de laatste draaidagen bijvoorbeeld zit me in een auto, in een Mercedes. En op een gegeven moment zit ik in de film in een depressie en dan doe ik allerlei mislukte zelfmoordpogingen. En op een gegeven moment dan wil ik eigenlijk mezelf deerjagen. Dus we hier een scène dat ik zit in de Mercedes bij nacht. Met een fles whisky, maar we hier voor het gemak even een appelsap in die flessen dingen. Voor het geval, er moest echt wel wat in nog gebeuren, zeg maar. Dus ik hier appelsap in de flessen. We hier een paar nepwapens in de hele auto lezen. En we winnen in Sint-Anne en we komen van het parkeerterrein af. We zitten in de auto en de kachel van die auto stikken, dus alle ruiten van binnen beslaan. Plus het licht maakt ook nog in de auto voor de cameraman. Dus die cameraman zit jonker mee. En dan komt de auto van links. Maar ja, ik denk, ja, ik kom van rechts, dus ik ga vooraan. Dus ik pof hem ervoor. En die auto me toetreden. En weer later filmen. En ik heb maar die fles appelsap in die whiskyfles. En op een gegeven moment zeg ik Janko even. Janko zit achterin te regisseren. En ik zeg in één keer al je reden in blauwe lampen. Dus daar zit de politie achter ons. Maar dat bleek later, die zit al heel skoft achter ons, maar die hier dus net zien, vanwege alle commotie. En de politieman die doet die doorriep en die zei het heel, ja, hij was aardig geïrriteerd. Dus hij zei, nu, je rijbewijs! En ik zei, ja, rustig maar, ik moest snel de flessen whisky en de nepwapens zijn om de kant gooien. En toen hield hij me rijbewijs en zei je krijgt nu een bekeuring voor het niet voeren van je verlichting. Dus weer in door de klaai heen en zonder lampenmoorden. Dat vond die man net zo leuk, zeg maar. Maar nou, dat ronden ze mij alleen nog een bekeuring voor het net voeren van een verlichting. Dus dat die €90. Dat is toch berekenen op de film, maar kosten. Ja, inderdaad. Het is al ja, het budget in berekenen. Maar wel leuk daar, jongen. En nou zit er een appelsap in dat flesje ding. Ja, ik doe niks dan. Nee, dat ik hier om dit het wel een bier zet, hoor eens even. Zie je hem nog figurant of zie je hem nog mee van de film? We gaan nog een vrij grote scène en daar hebben we dus aardig wat mensen bij nodig. Maar er zijn ook al een heel prutte mensen die zijn van nou, we willen graag meespelen in die film. Dus dat is dan een kwestie van per telefoontjes en dan hebben we alles. We moeten nog 4 dagen filmen. Dus we gaan eigenlijk zit bijna alles al op baan. Zou je dat nog zeggen? Ouderwets. De film zal heet waarschijnlijk september, als het een beetje mee zit met coronamaatregelen in meerdere bioscopen in Friesland te zien wijzen. En dan gaan we nu even zien naar de allereerste officiële trailer van de film Stier. Vanmiddag binnen bij een optreden in de Prinsentuin in Ljouwert, Elske en Femke de Walle op gruwelijke wijze om het leven gebracht. Bij het verzeren van Anneke Dauma, Riet Wiersma, Twarres. En nou dus de Suskes de Walle komt het totale aantal dieren Friese artiesten nou op 6. Er wordt op dit stuit manmachtig naar de dieren zocht. Ik liet de politie weten dat ze haar beste meester op een zaak zetten hebben.
Goitske van Goitsen, recherche. Ik kom jou waskouwen. Daar binnen aanwijzingen dat er een seriemoordenaar actief is die het verzoen had op Friese artiesten. Oh, ik weet oorzaak van Friese artiest die dit opnieuw verzoen had. Goed, ik weet genoeg. Ik zal die kant uit. Ik is nog wel De hoerenkool stak er aan in de vrouw. En wie het eruit wordt een beetje verstaan. We binnen hoerenkool. En we komen erom en je me klein voor. Friesboel. Frans, Anneke, Griet, Pieter, zus het verband. Ja, dat had die correct om mijn hazen zijn er